huis geef voor elkaar. Ah! Goeiedag. Hey! Alleen? Ja! Joey! Ja, klopt. Ja. Ja, jij doet niet aan 1,5 meter. Ik doe niet aan 1,5 meter, ik geef gewoon handjes, want dat is belangrijk hè. Oh. Dat is heel belangrijk. Ja? Ja. Oh. Spreekt ze Limburgs of Ik niet? spreek Limburgs. Oké. Absoluut. En vindt ze het erg als ik geen hand geef? Van mij hoef je geen hand te geven. En dat heeft niks met Nee, disrespect dat is te prima. maken? Nee, dat is prima. Oh. Prima. Maar jij werkt natuurlijk voor een salaris en geen moet ik een regels hebben. Dus. Ik heb vooral mijn gezondheid hoog in het vaandel. Dat heeft met salaris niks te maken. Ja, als je het over gezondheid gaat hebben, dan is het eigenlijk best belangrijk dat we juist met elkaar in contact zijn en bacteriën en virussen uitwisselen, wat ons immuunsysteem versterkt wordt. Oké, dus eigenlijk best ik een van de mensen die, want er zien er wel meer die zeggen van, laten we elkaar gewoon aansteken, dan zien we het snelste allemaal resistent tegen dat virus. En de mensen die er dan aan overlijden, dat is zoals ze dat in Amerika bijvoorbeeld noemen, collateral damage. Dat nemen we voor lief. Ik kan heel veel vertellen, maar ik weet natuurlijk niet of dat werd uitgezonden of dat werd geknipt. Nee, dat is een goeie, want kent ze een programma toevallig? Want Onderweg, ja. Oh, maar toch? Ik kijk al een tijd geen televisie meer. Omdat ik weet hoe de televisie inmiddels veel gemaakt is en hoe de radio toebehoort en de mainstream media op internet ook toebehoort. En dat is gewoon het brainwashen en bewust op het verkeerde been zetten van de mensen. Dan heb ik misschien een goed nieuws voor dich. En dat is? Nou, wij nemen altijd 12 minuten op. Ja. Dat doen we al ruim 6 jaar lang, bijna 1600 afleveringen lang. Ja. We nemen 12 minuten op en daar kan je me op mijn blauwe ogen geloven, er wordt niet ingeknipt. Oké, dat is prima. Want dat doen we niet. Dus we zien niet van het neus, we zien van onderweg. We knippen niet. Dus dit is die kans om nou wat te vertellen. Want heeft dit allemaal gedaan of heeft Casey dit geholpen? Nee, dit heb ik allemaal gedaan. En het mooie is, een collega van ons, en ik ben heel even de naam kwijt, zou ik heel even moeten opzoeken, maar die heeft al een foto gemaakt en die heeft van de vorige raambanner wat ik heb gehad, want dit is mijn tweede raambanner eigenlijk, had hij al een stukje geschreven bij Alain. Wat ik hiermee wil bereiken. We leven in een hele moeilijke tijd. En deze coronapandemie, wat ze zeggen, dat is eigenlijk puur een cover-up voor alle plannen die ze achter de schermen aan het verwerken zijn. En dat is werelddominatie, technocratie. En Bill Gates is natuurlijk een hele gevaarlijke speler daarin. Want hij wil natuurlijk de vaccins verkopen aan de mensen. De o zo belangrijke vaccins. Maar deze pandemie is gewoon dus een hoax. Het coronavirus bestaat en het coronavirus bestaat al langer. Maar dit coronavirus waar ze over spreken is zelfs nog gemanipuleerd in het Chinese lab. En ik kan daar heel veel over vertellen. Maar eigenlijk het hele belangrijke is dat mensen zelf onderzoek gaan doen naar de waarheid. Want de mainstream media, dat gaat vanuit de Tweede Wereldoorlog en dat is pure propaganda geweest. En het heeft nergens anders voor gediend. De Tweede Wereldoorlog is ook nooit ten einde gekomen. Het is gepauzeerd. Ze hebben ons dan laten geloven dat de Tweede Wereldoorlog ten einde is gekomen, dat we vrij zijn en dergelijke, maar dat is helemaal niet waar. Dit plan is al een aantal honderden jaren oud en daarvoor zouden de mensen dus eigenlijk zelf zich moeten gaan inlezen om te gaan begrijpen wat momenteel plaatsvindt. 2 vragen. Ja. Vraag 1. Ja. Waar heeft zich deze kennis vandaan gehaald? Nou, ik zal het heel eerlijk zeggen, ik heb best een heel moeilijk verleden gehad. En mijn ogen zijn eigenlijk pas vanaf de tweede week corona opengegaan. In het begin heb ik daar ook angst van gekend. Maar de tweede week van corona ben ik hiermee begonnen. En ik ben niet heel specifiek in detail naar ondergedoken, maar ik heb heel veel informatie over de grote vlakte eigenlijk tot me genomen. Hoe? Op internet. Op internet. Alleen, ik heb geen televisie, ik luister geen radio meer. Het is helemaal klaar. Nu ik weet hoe ze dat voor ontwikkeld hebben, en dat is puur voor het brainwashen. Ik ben er helemaal vies van geworden. Maar al dat fake nieuws, wat ook op internet circuleert. Fake nieuws. Ja, de mainstream media produceert fake nieuws. Nou ja, ik zeg niet dat alles wat ze produceren dat het klopt of waarheidsgetrouw is.
kan ik ook niet beoordelen, Nee, want ik weet ook prima, niet prima. wie die mensen dat allemaal doen en wat hun bronnen zien en zo. Maar hoe weet ze nou dat alles wat ik op internet zie, dat wel waar is? Dan? Dit is een heel groot geestelijk plan waar hun al heel lang van bedacht zijn. Hebben hun dus over al die jaren uitgerold. En generatie op generatie gaat informatie verloren. Maar hoe we vooral naartoe zijn gestuurd, en dat is dat we nog maar 5 zintuigen gebruiken. En steeds minder. En mensen kijken en mensen nemen informatie op en die gaan weer door met hun leven. Maar wat mensen dus verleerd zijn, is om vanuit dat onderboekgevoel te gaan denken. En als ze dus heel veel dus lezen en pak heel veel informatie tot zich, en doe lukt die onderboekgevoel erbij, dan zal ze langzaamaan wel richting de waarheid komen. En als ze weten dus dat mainstream media, elke zender op televisie, elke zender op radio, die weten dat als we maar een paar woordjes gebruiken, blijven bij de mensen in de hersenen zitten. En dat zal angst creëren en stress. En als ze angst en stress creëert, dan kan ze de mensen blijven leiden. Want er zijn van die uitspraken van de overheid bang voor het volk is democratie. Maar de overheid niet bang voor het volk is tirannie. En daar zitten we nu keihard in eigenlijk. Hè. Maar dat is niet helemaal een antwoord op mijn vraag. Okay, dat is een antwoord waar ik mee kan leven. Want er is nou van dat eigenlijk mensen moeten op internet gaan kijken en hun onderboekgevoel, hun gut feeling, ze moeten aan hun water dan voelen wat waar is of niet waar is. Ze zouden eerst eens moeten gaan oefenen. En het kost mij ook tijd. Het kost mij heel veel tijd en ook heel veel energie. Maar hun zouden eigenlijk eerst eens helemaal terug moeten naar hunzelf. Want kijk, er werden problemen in de wereld gecreëerd en er werd een oplossing aangedragen. Dat is ook een spelke. Maar wat dus belangrijk is, we kennen dat niet meer, denken met het onderboekgevoel. Omdat we zo meegemaakt werden. Jawel, want als ik bijvoorbeeld, stel dat ik een uurtje op Facebook ga zetten, hè, dan kom ik heel veel onderboekgevoelens van mensen tegen. Omdat het heel makkelijk is om van toes, van achter die computertje, vanuit die onderboekgevoel te reageren op iets. Sterker nog, ik vind social media in veel gevallen het afvoerputje van onze samenleving. Mensen gewoon echt boeten zichzelf om reacties op internet te zetten waarvan ze denken van... Ja, dat is mooi. Het dit nou met respect te maken? Nee, want dat is de verdeel- en heerstechnologie wat daar weer in zit. Kijk, we zijn maar die mensen angstig dus, die zich tot dagelijks aan schuldig maken, die angstig, slim genoeg, intelligent genoeg, om zelf te beoordelen van wat is nou waar en wat is niet waar in de wereld. Ieder mens zou dat kennen. We hebben een gries brein, maar we gebruiken er maar heel weinig van. Sorry. Door de gecreëerde maatschappij, en dit is allemaal gecreëerd, hè? Het is allemaal een leugen eigenlijk om de geer. Want de corruptie... Ja, als ik dat zo zie, dan denk ik bij mezelf van... Mijn hemel jong, wat best ik eigenlijk... Hebben ze aan de ene kant heel veel vertrouwen in de mensheid. Hè, dat verhaal over het onderbuikgevoel. Maar aan de andere kant hebben ze ook heel veel wantrouwen in mensen eigenlijk. Nee. Geluift hij niet. Je moet het zo zien. Ik heb geen wantrouwen in de mensen. Maar voor een bepaald bedrag zijn mensen heel veel in staat te doen. En, ja, daar ben ik met die Gens. Maar als ik kijk naar het verhaal over vaccins en zo dadelijk. Ja. Natuurlijk weer door bepaalde spelletjes ingespeeld. Maar wat is... dat gaat om heel veel geld. Farmaceutische industrie, heel machtig. Ja, reageert. Heel veel machtige mensen die goede vrienden zien met de mensen in de farmaceutische industrie. Ja. Maar wat is dan de oplossing? Ik denk niet zozeer een probleem, ik denk een oplossing. Zeker. Dus wat is een kort door de bocht, voor veel mensen die naar dit programma kijken ook, een begrijpelijke oplossing voor dit enorme probleem? Bewustwording, en dat is een heel mooi woordje, daar ben ik steeds meer mee bezig. Waarom doen we dingen? Waarom denken we dingen? Waarom doen we handelingen? En als ik dan
ik spreek ook met best veel mensen. Er komen mensen hier langs. Ik zit vaker voor in de tuin en dan ga ik die gesprekken aan met mensen. En mensen leven momenteel op angst. En omdat ze op die angst leven en die gecreëerde angst maar in de maatschappij werd geslingerd door Denk ze niet goed, maar nou. Juist, maar daarentegen zit er nog bij, mensen werken de hele dag, komen toe, ze moeten eten maken, de kinderen verzorgen, er zitten de propagandatelevisie aan en gaan naar bed. En door maar in dat cirkeltje, en dat cirkeltje is de afgelopen 20 jaar is dat steeds sneller gaan draaien, want vrouwen zijn op een gegeven moment met de moeten gaan werken om het gezin te kunnen onderraaien. Zijn ze de mensen dus nog verder op trein. Motten, mij gewoon werken. Misschien woeien ze dat wel heel heer. Velen wel en velen waarschijnlijk niet. Maar dit is allemaal heel psychologisch. Dit is de stille oorlog. Hè? En als ze dus realiseren, kijk, in 1993 werd internet gelanceerd, maar internet woorde al in de Tweede Wereldoorlog. Dat zeggen ze niet, want toen horen we ook onder een andere naam, maar in 1993. En wat is heel makkelijk geworden van internet? Je kan dingen online bestellen. Je hoeft niet meer bij mensen op bezoek te gaan, want dan stuur ze even een berichtje. Dus doe trek zo van mensen weg. En we werden geboren hè, als vredelievend wezentje. En we kennen alleen goed en kwaad. En daar moeten mensen heel bewust van worden, want racisme bestaat niet. Racisme is een gecreëerd probleem door de media. Omdat ze er zoveel aandacht aan geven, gaan veel denken van, oh, is dat echt een probleem, is dat echt een probleem. Er is heel veel gecreëerd. Elk geluid is weer gecreëerd om dich maar in hokjes te laten denken. En wie meer hokjes toe gaat denken, en wie meer ze zich aangesloten voelt tot maar get, want dat is ook weer mens eigen. De mens wil altijd ergens bijhoren. De mens wil eigenlijk ook altijd meer, want het is nooit genoeg. En als we dan bewust gaan worden waarom we soms dingen denken en doen, ja? Joey. Ja. De 12 minuten zitten erop. Dat betekent, nee, want ik wil 100% Joey uitzenden. Zeker. Dus ik wil niet in dit gewoon knippen. En ik vind dat ze een aantal hele zinnige dingen is. Ja. Ik ben het niet met alles eens. Dat hoef ik niet. Nee, zeker niet. Maar ik ben wel heel erg blij, want het is een intelligente kerel. Heel erg blij dat er iemand is die zich nog lekker openlijk zorg maakt over dingen en die probeert dingen aan de grote klok te hangen en de mensen probeert aan te sporen. Mensen denken nou en geloof niet alles wat ze voorgeschoteld. Ja, dit is mijn rebelse kant. Dit is echt mijn rebelse kant. En dat doe ik eigenlijk puur uit 100% liefde. Want ik zou heel graag willen dat de mensen, dus dit is echt het moment, er gaat heel veel moois gebeuren. En geloof in het gooien, geloof echt dat er een God is. En, maar we moeten terug naar ons eigen koor. En vanuit daar moeten we gaan handelen en opnieuw gaan leren denken. We moeten niet meer vanuit hier denken, maar we moeten vanuit hier gaan denken. We leven op liefde. Dat wil ik met mensen metgeven.